Al heel in stijl gingen de burgemeesters en wethouder van Noord-East-Friesland, Dantumerdeel, Tjextradeel en naar Kaspelen, naar het provinciehuis in Ljouwert. Uit namen van de Fjouwer Anno-gemeenten oerlange burgemeester Johannes Kramer een brief aan de informateur van Provinciale Steden Friesland. Om de doelen die ze helpen willen in deze regio onder de aandacht te brengen. Ze gaan nou met vier partijen een nieuw college vormen, een coalitie. En wij zijn vanuit Noord-East-Friesland, nou als ze dat doen en ze maken een inhoudelijk programma, willen wij vanuit onze regio graag een aantal zaken inbrengen die het voor onze regio van groot belang zijn. Bijvoorbeeld de buslijn Kolm-Drachten werd omvregen wordt. Altijd giet voor u in Noord-East-Friesland om de westelijke roemwaai om Dokkum heen. En verschillende kniepunten die ik in de verschillende gemeenten spelen. Waar we heel goed op pakken willen is economie en de arbeidsmarkt, maar ook toerisme en recreatie. Dat zijn zaken waar we onze regio nog meer met elkaar zetten willen. En dat staat horen in deze brief. Maar wat belangrijk is dat wij graag willen dat de provincie zijn constructieve partner blijft voor de regio. Zoals ze de oude decennia ik voor ons West hebben. Dus mooi us te jaren, de schouders eronder voor de leverens op ons Friese platteland, met name in Noord-East-Friesland. Daar gaat het dus om. Je kan net vaak genoeg, en zeker dat het nou na je periode start, je net goed genoeg benadrukken hoe goed die geerwerking alweer. En dat je daar ook nog op wijzen moet. En dat is eigenlijk wat ik wel jou. Voor de oerlanging werd bekend dat Oebele Brouwer, burgemeester van Achterspelen, ongesteld is als formateur. Onderwijls is bekend wat de formateur is, heb ik begrepen. Ja. Dus nou ja, we rekenen op dat hij die brief goed lezen zal. Hij heeft niet zelf geschreven? En altijd het... nee. Ja, dat wisten wij net, maar we kennen hem heel goed. Maar een formateur maakt geen programma. Die brengt mensen bij elkaar, die houdt de partijen bij elkaar. Die zorgt dat er een goed proces teruggerond wordt. Maar het helpt altijd dat je iemand hebt die het wel begrijpt hoe de regio in elkaar steekt. Ik geef hem door aan de commissaris. En dan kan hij bij zijn eerste gesprek met de nieuwe formateur ook aan hem overhandigen. Vindt u dat een goed voorstel, commissaris? Prima, ja.